Goedenavond en meer dan van harte welkom bij de talkshow van Limburg Festival TV en eigenlijk ook meteen de grande finale van een coronavariant van het Limburg Festival. Hij is er, dames en heren. Mag ik een applaus voor de one and only Mr. Limburg Festival, Jan Klompen. Jan, Niet overdreven. Zou jij misschien toch kunnen uitleggen voor diegenen die het niet weten, wat is het Limburg Festival? Het Limburg Festival is het meest sympathieke festival, het theaterfestival, het meest toegankelijke theaterfestival van Zuid-Nederland. Tot voor kort waren we ook het best bewaarde geheim in het festivalland in de rest van het land. Maar sinds verleden week hebben we landelijke erkenning, zeg maar, door het Fonds van Podiumkunsten. En nu Jullie hebben de subsidie gekregen? Juist. Wij hebben wel subsidie gekregen. Ook dat is een applaus. Ja, dat bedoel ik. Jawel. Ja, het gaat dus niet door zoals jij het zou willen, het Limburg Festival. Kun je me vertellen, wat mis je dan het meest? Nou, het meest mis ik eigenlijk dit, dat het publiek naar een voorstelling komt, als je dit als een voorstelling mag zien. Dat heb ik vind dit toch wel een variant van een voorstelling. Ja, daarom. Dat heb ik het meeste gemist van het festival. Kijk, toen we dat te horen kregen, waren we niet de enige en dan kun je dat vrij snel wel aan de kant zetten. En dan, op dat moment is het ook gezond verstand boven bloedend hart, heb ik destijds gezegd. En zo is het dan. Maar ja, dan begint het toch te kriebelen. En toen belde Martijn Krins, die belde mij. Zullen we eens gaan praten over een variant? En dat was vrij snel beklonken. Dat we eigenlijk die variant online wilden. Niet streamend, maar gewoon een soort man bijt hond idee. Ja. En ja, wij zijn er tot nu toe heel erg blij mee. Fijn. Jan, ik denk dat we naar onze 3 gasten gaan. Ja. We halen ze erbij en dan openen we het gesprek. En dan vraag ik hier aan iedereen, mag ik een applaus voor onze gasten Brigitte van Eck, voor Maaike Roels en voor Geert Houtekiet. Brigitte van Eck, welkom. Dank je. Hoe gaat het? Goed, dit weer prachtig. En vanavond, het is wat Jan zegt, dit heb ik ook gemist. Publiek, mensen, artiesten zometeen. Ja. Dus dit is extra genieten vanavond. Je bent de directrice van De Munt, zo zeggen wij het. Ja. Maar ik spreek dat niet goed uit. Nou ja, volgens mij al sinds 1996 heten we Munttheater. Maar dus dat zou ik fijner vinden als je het zo zou benoemen. Absoluut. Hoe is het om een theater te hebben, terwijl het eigenlijk dus niet kan? Nou ja, ik denk dat het voor heel veel mensen gewoon een hele rare periode was. Je denkt in het begin, ach, het is zo voorbij. Dat dachten wij ook. Dus voorstellingen die niet doorgingen, die hebben we naar een paar weken later verplaatst of naar juni. Nou, inmiddels, als jullie zo nog van waren. een paar weken is dat voorbij. Nou ja, inmiddels, ik hoef niet alles te herhalen, denk ik, want allemaal weten we dat het virus nog heel lang onder ons zal blijven. Maar die onzekerheid en gewoon datgene waar je met z'n allen blij van wordt als je in het theater werkt, namelijk de artiesten het podium geven en het publiek een mooie avond bezorgen, dat hebben we gewoon enorm gemist. En je weet niet, je kon niet vooruitdenken. Is er hoop? Ja, ik denk als je geen hoop meer hebt, dan moet je stoppen. En we hebben er heel veel zin in. En waarom? Sowieso omdat we hopen dat er gewoon weer mensen naar het theater gaan. We weten niet wat die tweede golf gaat doen en wat er straks gaat gebeuren. Maar we hopen dat we vanaf eind september, begin oktober het theater weer open kunnen zetten. En wij draaien het om. Die 1,5 meter en 88 mensen in plaats van 440 in de zaal. Inmiddels zijn we eraan gewend. Ja. Maar we draaien het om en we gaan iedere bezoeker als VIP behandelen. We kunnen maar 88 mensen kwijt. Ja. Dus iedere bezoeker die binnenkomt, die wordt Krijgt een begeleid. fles Nou, zo ver gaan we niet, maar die wordt persoonlijk begeleid naar een tafeltje. Daar wordt een kapstok neergezet en mensen kunnen hun eigen kapstok erop hangen. Dus we gaan een mini-cafeetje creëren. Ze kunnen opgeven welk drankje dat ze willen drinken na afloop van de voorstelling. Dus we gaan het omdraaien. Dus we maken het nog bijzonderder voor de mensen om naar een theater te gaan. Het Munttheater, kan het blijven bestaan? Gaat dat lukken? Of is het echt, zoals je ook veel hoort, dat er heel veel theaters
tussen hoop en vrees bungelen. Ja, dat hebben wij niet. Nu Oh. weten wij ook wat het is om de broekriem flink aan te halen. Ik bedoel, die positie die kennen we, dus daar gaan we ook weer naar terug. Maar daarnaast kunnen wij ons gelukkig prijzen dat wij een gemeente hebben, Weert in dit geval, die het enthousiaste wethouder cultuur, Geert Gabriels. Maar het is niet alleen hij, maar ook echt een hele gemeenteraad die heel positief is over het hebben van een theater in een stad. Oh, Dus wauw. wat dat betreft ben ik ontzettend blij dat het theater in Weert staat. Ja, fantastisch. Dan het Limburg Festival. Heeft u er überhaupt iets mee? Heb je er iets mee? Ja, zeker. Dat staat Nou, ieder vertel jaar. eens dan. Nou ja, laat ik het zo zeggen, we plannen nooit een vakantie als het Limburg Festival is. Dat zegt toch al iets, toch? Dat zegt Voor wel ons wat. is dat wel echt het culturele hoogtepunt van de zomer. We kijken er erg naar uit. En ja, dit jaar dus anders. Maar Ja. voor volgend jaar zullen we zeker weer ervan uitgaande dat het dan gewoon doorgaat, weer van de partij zijn. En daarnaast ook Denktank Cultuur. Zeg ik dat goed? Cultuurtank. Oh god, Ja. Cultuurtank. Sorry, Cultuurtank. Cultuurtank. Ja, help me dan. Wat is het? De Cultuurtank is het adviesorgaan van gedeputeerde staten en dus van de provincie Limburg, Ja. om hen te helpen met het beoordelen van de adviesaanvragen, waaronder van het Limburg Festival. En als we de feiten bekijken, valt iets op. Het is namelijk zo dat van de 21 aanvragen die zijn gehonoreerd, dus dat zijn groepen of instanties die geld aanvragen, er zijn er 20 van die 21 zijn beneden Sittard. De enige van die aanvragen die is gehonoreerd erboven is het Limburg Festival. Ja. Maar hoe moeten wij uit deze zandgronden dat zien? Ja. Hoe zit dat? Nou, Midden- en als je het Noord-Limburg? zo vertelt, dan lijkt het alsof het een keuze is geweest om aanvragen, zeg maar, naar hun geografische plek te beoordelen. Dat lijkt heel sterk. Dat lijkt, hè, van jullie adviseren dat er 20 in het zuiden geld moeten krijgen en daarboven maar 1 het Limburg Festival. Geografische spreiding was geen criterium in de aanvragen. Ons valt dat als festival natuurlijk ook op. En we hebben het er samen over gehad. Als de systematiek zo is, dan valt daar op dat moment weinig aan te doen. Het is natuurlijk ook zo dat er in het zuiden veel meer aanvragen zijn dan in het noorden. Is dat iets waarvan bij jullie dan ook... Doet dat jullie ook iets, zeg maar? Of ik bedoel, valt dat dan? Dat moet toch opvallen? Ja, nou ja, wat ik nu ga zeggen is ook een persoonlijke titel. We zijn ons kapot geschrokken. Het leplazer is geschrokken. En geloof me dat ik in ieder geval niet goed van geslapen heb. Weken niet. Alleen, je hebt op een gegeven moment een resultaat van zo'n systematiek. Daarna kun je niet meer terug gaan zeggen, ja, maar dit is niet de uitkomst die ik graag zou willen. Dus je gaat er opnieuw naar kijken. Dus natuurlijk, er zal ook absoluut discussie gaan ontstaan over die systematiek. Alleen die discussie kan nu niet gevoerd worden. Het is een adviesrapport. Het is nu aan de politiek wat ze met deze resultaten gaan doen. Dat snap ik. En dat Maar is nu het traject. Het is misschien al fijn om te horen dat in ieder geval mensen zich kapot zijn geschrokken. Ja, natuurlijk. En ik denk hoe dan ook dat het voor een hele provincie niet goed is als eigenlijk 3/4 van de provincie op cultureel gebied blijkbaar een soort van leeg staat. En dat het dan zich om 1 regio gaat concentreren, dat lijkt me... Nou, die constatering hebben wij ook gedaan, ook in de begeleidende brief van het adviesrapport. En wat ik zeg, het is nu aan de politiek wat ze daarmee doen. En ik ben natuurlijk als directeur van dit festival hartstikke trots dat wij er wel blij zijn. Maar ik ben ook weer niet blij, omdat ik vind dat wij meer verdienen dan dat we uiteindelijk gaan krijgen als festival. Sterker nog, als dit advies overgenomen gaat worden door Provinciale Staten straks, dan is het maar zeer de vraag of het Limburg Festival kan blijven bestaan. En we verdienen eigenlijk met dat wat we gedaan hebben hier, wat we hier neergezet hebben, met allemaal vrijwilligers eigenlijk. Ik ben de enige die ik word voor 18 uur betaald, ik maak er 180. Dat doe ik met hart en ziel, omdat het een beetje mijn kindje geworden is door de jaren heen. Maar je kunt dit als provincie ook niet blijven vragen van een club vrijwilligers om dit niveau als festival vol te houden. Dat gaat gewoon niet. Daar komt zoveel bij kijken en er wordt zoveel gevraagd van die mensen. En de mensen die daarbij zijn bij ons festival, die daar betrokken zijn, die hebben gezin, die hebben zelf werk, dus dat kun je er niet verwachten.
Onze aanvraag was gestoeld op eigenlijk het dubbele, van wat we nu uiteindelijk is geadviseerd. Dus eigenlijk op deze manier is het heel erg de vraag of Ja, want kan gaan. wij zullen echt moeten kunnen professionaliseren. Er zullen meer mensen die daar hun professie van maken bij ons festival. En die moeten we kunnen betalen, zo simpel is dat. Dank je wel voor je komst. Nog even oefenen, zou ik zeggen. Ja, ik Helemaal blijf het goed. zoveel mogelijk voor je komst. Graag gedaan. En ja, ik hoop ook heel erg dat in het Munttheater dat het na een tijdje weer vol gaat doorbloeien zoals het was. Daar hopen we ook en daar gaan we ook vanuit. Dank je wel. Graag een gedaan. applaus. Dan nodig ik aan tafel uit Maaike Roels. Zeg ik dat goed? Ja, zeker. Gelukkig. Maaike, je bent een theatermaakster. En waar ben je aan verbonden? Bij welke clubs of instanties kunnen we jou... Nou ja, ik ben zelfstandig, maar ik heb het grote geluk, ik heb ooit stage gelopen bij het Laagland Theater in Sittard. Dat is een jeugdtheatergezelschap. En omdat ik jonge maker van, val ik ook nog onder de veilige vleugels van Via Zuid. En dat is een platform wat zich hier in Limburg bevindt, die echt jonge makers de eerste stappen na zo'n toneelschool op weg helpen. En Ja. hoe is het in deze tijd? We hadden het er net al over. Ja, door corona staat eigenlijk het culturele landschap stil. Ja. En ja, is het eigenlijk nou niet 5 voor, maar 1 voor 12 op heel veel Ja. gebieden. Nou, collectieven of gezelschappen of makers die al wat naam hebben, die kunnen daar een beetje op terugvallen. Maar ja, je zult er maar nu aan moeten gaan staan. Ja, het is een hele spannende tijd. Ik heb het geluk dat ik zo'n steun van Via Zuid heb en het Laagland, en dat zij vertrouwen in ons hebben. Van, je hebt al eens een keer wat gedaan, Ja. kom en maak en je daarin begeleiden. Maar ik zie om me heen ook veel jonge makers die dat dan niet hebben en die echt van nul moeten beginnen. En dat is heel zwaar, want je weet niet hoe je gelijk een subsidie moet aanschrijven. Nee. Dat leer Nou, je niet en- op school. Ja, ik weet niet of jij dat nog Nee, weet. nee, van- ik heb dat niet ja. geleerd. Aldoende Ja. leer je dat. En Aldoende dat leer wel, je ja. inderdaad door productiehuizen die je Ja. daarin ondersteunen. Als dat allemaal wegvalt, Ja. wat nu aan de hand is. Waar het eigenlijk op neerkomt, we genieten nu nog allemaal van de theatermakers die we kennen. Ja. Maar het is nog maar zeer de vraag of de, ja, even cru gezegd, tweede golf theatermakers, dus de jonge theatermakers die eraan komen, of dat er straks nog iets te genieten valt. Ja, en ik vind dat ook heel treurig, want je bent bezig aan iets op te bouwen en het is precies wat jij zegt. Ik heb nog niet een naam dat iedereen mij kent en dat ik een vast publiek, ja, natuurlijk vrienden, familie en Ja. een paar die wel komen, maar ja, ik ben nog niet op dat punt. En ik En moet zeggen, ik heb wel echt die angst van, er komt de tweede golf aan en wat nu? Ja. Ik weet het niet. Ik hoop dat ik inderdaad, zoals dat Brigitte dat zo mooi zei, je wilt theater maken, want dat is, je kan niet anders. Je hart klopt daarvoor en, Ja. en al maak je inderdaad 180 uur, dat maakt niet uit, dan krijg je er maar 2 betaald. Ja. Je doet het omdat je niet anders kan, maar ik ben wel bang daarvoor dat het dadelijk alleen maar de mensen zijn die dan vanuit de raad geld hebben gekregen en dat de rest onderblijft. Ja. Speelt jouw theaterschap gewoon regulier in het theater? Of is het zoals hier op het Limburg Festival op locaties? Ja, ik zit het liefst dicht op het huid. Ik vind de zaal wel leuk, maar ik krijg daar niet ik zeg het dicht op de huid gevoel, krijg ik daar niet van. Als ik hier op het Limburg Festival kom en echt bij een locatietheater ben, dan heb ik het gevoel dat ik daar dichterbij mag zijn. Je bent een jonge maakster. Ja. En je werkt ook met jongeren. Wat is volgens jou het belang dat theater er voor jongeren moet zijn? Ja, sowieso. Ik vind de fantasie is het mooiste wat een mens kan hebben. En daarom vind ik dat je dat Het ligt vroeg er een moet... beetje aan welke fantasie je hebt. Ja, natuurlijk. oké. Maar Toch, Jan? Jazeker. toch, Jan? Oké. Ja, ik weet niet. Gewoon Laat ik fantasie benieuwd. en algemeen de verbeeldingskracht. Misschien is dat het betere. En dat verlies je een beetje als je in die puberteit gaat. Maar ik vind het mooie, met theater kan je dat weer een beetje aanwakkeren. En ik vind theater een mooie vorm om op elke manier een verhaal te kunnen vertellen, vooral. En ik vind het een pure vorm. Ja. Ja. En ondanks dus de zware tijd
zie je het hoopvol tegemoet of is het echt met Ik vind, knikkende knieën? ja, Als je de komende 3 jaar probeert te bekijken. nou ja, ik heb voor onszelf hebben wij als collectief echt wel een pad uitgestippeld. En of het nou links of rechtsom gaat, dat is waar wij willen zelf die weg gaan volgen. Wij gaan een trilogie maken en wij willen hoe dan ook dat gaan maken. We hebben Dat daar snap ik, maar ja, er zijn is bezuinigingen. het reëel of is het ook heel reëel dat het eigenlijk niet gaat lukken? Ja, ik weiger eigenlijk geloven dat het niet reëel is, want dan geef ik op. En als ik het ga opgeven, dan gaat het er nooit komen. En ik heb zoiets, ik vind dat van belang en daarom wil ik ervoor knokken. En tuurlijk, ik ben me ervan bewust en misschien ben ik dan een naïef meisje die zich daar helemaal aan vastklampt. Maar ik vind, als ik het ga opgeven, kom ik er nooit. En er zijn genoeg verhalen in de wereld die verteld moeten worden. En of dat nou een acteur doet, of een theatermaker, of iemand in een wijk die dat vertelt. Verhalen moeten verteld worden. We doen echt al vanaf ver vroeger vertellen we verhalen. En dat weiger ik te geloven dat dat uit de wereld uitgaat. Dat kan niet. Ja. Maaike, ik denk dat je niet met een mooier sluitstuk kunt sluiten. Dank je wel voor je bevlogenheid. En ik ben het helemaal met je eens, maar ik hoop ook dat men zich beseft dat al die goede en soms misschien wel bijna naïeve drive en wil, dat daar toch wel heel fijn zou zijn als daar ook de middelen en budgetten voor absoluut. zijn om dat mogelijk te maken. Ja. Ga ervoor. En dank je wel. Ja, dank je. Een applaus graag. Zoals onze vaste kijkers weten, doen we elke dag Woody the Human Jukebox. Mensen mogen zich aanmelden om iemand een lied uit de jukebox van Woody cadeau te doen. We zijn al op allerlei plekken geweest. Dat is een fantastische uitdaging, elke avond met hele mooie momenten. We zijn toch benieuwd waarom dat Alda dit verdient. Alda verdient het omdat ze staat gewoon altijd voor iedereen klaar. Ik zal naar jou aankijken, want het is wel. Je staat altijd voor iedereen klaar. Je doet alles, nooit iets voor jou te veel. Weet je zelf nog welk nummer je had aangevraagd? Good looking. Hey, good looking heet het. Mag ik alvast een applaus voor Woody the Human Jukebox, maar dus ook voor Alda Bonen. Hey, good looking. Hey, good looking. What you got cooking? How's about cooking something up with me? Hey, sweet lady, don't you think maybe we can find ourselves a brand new recipe? I got a hot rod Ford and a $2 bill, and I know a spot right over the hill. There's soda pop and the dancing's free, so if you wanna have fun, come along with me. Sing, hey, good looking, what you got cooking? How's about cooking something up with me? Hold on. Woody the Human Jukebox. Van harte welkom. Geert Houtekiet, theatermaker en muzikant. Mm-hmm. En, we hebben elkaar vanmiddag even gesproken, sinds vandaag ook illegaal. Ja. Ja. Ik ben voor het eerst sinds verschillende weken in het buitenland. Dat er vooral bepaalde stadsgebieden zijn waar een oranje code op hangt. En het schijnt dat je dan 14 dagen in quarantaine moet zijn. En jij komt uit? Ik kom uit Antwerpen, vlak achter de dierentuin. Dus ik ben keigevaarlijk, hè mensen. Ik ben echt keigevaarlijk. Ja. Hoe voelt het om in deze rare tijden dan illegaal hier te zijn? Dat ik ooit ging zeggen dat ik blij was om in Nederland te zijn. Nee, het is heel fijn. Het was heel fijn. Op de fiets gekomen? Ja,
Ja, dus ik ben in dit geval nu, want we zijn een paar dagen in Belgisch Limburg aan het fietsen geweest. En dan ben ik dus eigenlijk van daaruit naar hier gefietst. Dus zeg maar van Sittard naar hier. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben niet heel veel theaters tegengekomen. Maar volgens mij worden de koeien hier wel goed gesubsidieerd. Dus dat is, Ja, ik heb jouw goede collega en vriend André Manuel horen zeggen dat in zijn streek er meer subsidie daar op een zijn het de varken varkens, zit dan op een kunstenaar. Maar is het, want we lachen er een beetje om, we hebben het er al een paar keer over gehad. We lachen erom, maar zit er een kern van waarheid in? Nee, maar er is een gigantisch probleem met cultuur. En ik denk dat een goede overheid en een goede regio of een goed land of een goede maatschappij Samenleving. effectief ook investeert in zijn of haar cultuur. Op dit moment lijkt het in Vlaanderen nog een tandje erger te zijn dan in Nederland, wat zelfs ertoe heeft gedwongen dat Vlaamse groepen zich hebben omgetoverd tot voetbalclubs. Yep. En dat vind ik, misschien kun jij het even vertellen, maar ik vind het een fantastisch initiatief, ook omdat het, ja, wat mij inziens een soort hypocrisie blootlegt, of in ieder geval scheve verhoudingen. Het is eigenlijk schrijnend, maar het is als grap bedoeld en het is een goede grap. Maar het toont wel een pijnpunt aan. Ja, het toont een pijnpunt aan. Op één dag werd er gewoon beslist, alle evenementen in Antwerpen gaan weer niet meer door. Om geen reden. Omwille van het feit van, er is een nieuwe golf. Ja. En dan denk ik, ja, is goed. Ik wil nog snappen dat je ons zegt van je mag niet spelen. Maar de cafés mochten wel open blijven. En restaurants mogen. Een vliegtuig mag volgaan en je mocht zelfs koorts hebben en toch op dat vliegtuig zitten. Hè? Ah, wel, en de voetbalclubs de voetbalclubs mogen wel spelen. Weliswaar zonder publiek, maar die mogen spelen. En het schrijnende was, de cinemas die mogen wel open blijven. Er waren nog zo 2 matchen die moesten gespeeld worden en die zouden worden uitgezonden in de cinema. Dus met andere woorden, de voetbalsupporters die niet naar een voetbalstadion gingen, mochten wel tickets kopen om in de cinema naar de uitzending te gaan kijken van hun. En ja, dan zakt als theatermaker uw broek en al wat je op dat moment aan hebt ook gewoon af. Ja. En dus toen kwam de hele goede zet om vanaf nu niet meer over theatergroep De Rovers te spelen, maar voetbalclub De Rovers. Ja, ik vind het een heel mooi initiatief. En nogmaals, het is een goede grap, alleen je koopt er niks mee. Hè? Dat is het. Het begrip paradox komt nogal veel terug in de afleveringen die we hebben gemaakt. Jan Schrooien hebben we een interview mee gedaan. Op zijn gitaar heb je overigens gespeeld. Goeie gitaar. Nou, Jan, dan hoor je het. Die heeft ons veel verteld over paradoxen. Een choreografe vertelde ons dat succes en de val paradoxaal eigenlijk hetzelfde is, alleen de andere kant van de medaille. Wat is de paradox in jouw makerschap? Of dat... Goh. Ja. Daar zit je dan. Ja, daar zit je dan. Ik word meer geraakt door verhalen die ik zelf zou kunnen hebben meegemaakt hebben. Ja. En dat bedoel ik met een klein menselijk verhaal. Dus de grote liefde of de grote dood. Opera's kunnen mij zelden bekoren. Ik vind het ook ik vind dat heel mooi, die muzikale dingen en die grootheid van die decors en zo. Ik snap het wel dat het prachtig is, maar meestal duurt het een kwartier voordat die echt dood zijn, terwijl dat je na seconde 2 al dood hebt door het die gaat sterven. Hè. Ja. En de hele grootheid die er rond zit, raakt mij op dat moment niet. Terwijl het kleine verhaal van een figuur waar je zelf kunt terug invinden, daar word ik door gegrepen. En het zijn dat soort verhalen die ik ook altijd ga gaan zoeken. En dat is heel vaak, zit daar ook een soort contradictie in. Hè? Ik bedoel, heel vaak. Het leven is 1 contradictie. Ik bedoel, vandaag zijn we gelukkig en morgen ineens niet meer. Dat is, als we daar niet tegen kunnen, ga dan maar aan die 15 minuten opera beginnen. Dan is het gedaan. Maar ik heb voor mezelf uitgemaakt dat ik bij voorkeur niet meer afhankelijk wil zijn van subsidies. Omdat het een loterij is. En is dat te doen, niet afhankelijk zijn van subsidies? Dat is een ander verhaal. Maar ik ben een heel mooi nieuw project bezig. En ik zou met dat project in de wereldpremière gaan bij Les Machines de Lille in Nantes, de mannen van de olifant en van de prachtige draaimolens.
Dus dat is zo'n ding waar je met enige fierheid en trots mee mocht uitpakken. En dan stond er ook een tournee door Europa gepland, langs verschillende festivals. Ja, dat is door corona helemaal weggeblazen, maar ik heb daar wel een zware investering voor gedaan. Ik had zoiets van, ik stap naar een bank en dan weet ik direct of ik geld krijg of niet. Oké, ik moet daarna terugbetalen. Hè. Ja. En ik dacht dat dat een zeer berekende zet was vanuit de inkomsten die ik dacht te mogen hebben met de verschillende festivals die we gingen. Een ander nadeel van het vakgebied waar dat wij in zitten is, als je niet speelt, dan krijg je geen geld. Zo is dat. Dus het hele coronavirus, het grote drama, zit vooral in het feit dat al die makers die dingen gemaakt hebben, die geïnvesteerd hebben, die nu gewoon niks krijgen. En toen het pas begon, het hele coronavirus, dan hoorde ik bij ons in België, en ik heb begrepen dat dat hier in Nederland ook het geval was, dat veel theaters, schouwburgen, festivals iets hadden van nee, maar als je al een ticket hebt gekocht, vraag vooral niet om dat terugbetaald te worden, want we gaan het aan de artiesten geven. Ik moest toen heel hard lachen, omdat ik denk, dit is een grote leugen. Ja. Maar dat is niet waar. Die gaan naar de organisatoren en bij de meeste artiesten geldt het, als je niet speelt, krijg je je geld niet. Ja. Dus dat geld is ergens naartoe gegaan, maar niet naar die artiesten, want die hebben niet gespeeld, die krijgen dat niet. En een andere geruststellende gedachte is dan, ja, maar het komt wel goed, want we gaan dat dit jaar niet, maar volgend jaar moeten terugkomen. Ja, dat is heel tof, fantastisch. Maar dat jaar is verloren. Moet ik wel overbruggen met iets. Ja. Ik heb, in mijn persoonlijk geval, ik haal in de maanden juni, juli, augustus, haal ik mijn jaarinkomen voor een jaar. En al wat er voor de rest in het jaar bij komt, dat is fijn meegenomen, maar het is vooral in die zomermaanden dat ik de basis leg voor mijn jaarwerking. Dat is nu herleid tot 1 optredentje in Belgisch Limburg. En 1 radio-interview in Nederlands. Dus dank u Limburg. Dank u Limburg. Maar ook dank jou en ook dank voor je prachtige lied wat te zien is in een van de afleveringen van Limburg Festival TV. Dank alle gasten. Jan, wij gaan naar de jukebox voor een afsluiting. En dan gaan we nog 1 keer naar Woody horen. Mag ik alsjeblieft een applaus voor al onze gasten? I don't know if you can see the changes that have come over me in these last few days. I've been afraid that I might drift away. So I've been telling old stories, singing songs that make me think about where I came from. That's the reason why I seem so far away today. But let me tell you that I love you, and I think about you all the time. Caledonia, you're calling me, now I'm going home. And if I should become a stranger, know that it would make me more than sad. Caledonia has been everything I've ever had.